zeer talentvolle verdedigingspersoon. Die heeft een ontzettende goede trap in zijn pootjes. En ze mag ook regelmatig de corners nemen. Nou, wie zal er zijn? Ik zal het zeggen, hier is ze. Sissy van Beek. En dan een hele bekende naam hier in het Uriertje. Jawel hoor. Als je Cela heet, ja dan komt aan de muur toch. Al jaren loopt ze hier rond. Heeft vroeger nog bij de jongens gevoetbald. Heeft rust aan de bal. Heeft een ontzettende goede pas in de benen. Deze spits, dames en heren. Sorry, deze verdedigster. Is voor elke spits een complete nachtmerrie. Hier is ze. De enige echte. Katja Cela. Nou, is dat stoer of niet? Eigenlijk wel. Dan wordt hier nog gezellig op dat podium, hoor. Ik zeg het je. Dan hebben we er een. Die kwam pas in de winterstop. Bij dit team. Zij pakt haar taak als linksback meteen op. Die moet wel stoer zijn, Bas. Ik denk, die moet wel stoer zijn, hoor. Ja, Bas. Dan worden we benieuwd, hè. Een stoere verdedigster zijn. Hier is doet wat, wat er gevraagd wordt. Hier is ze. Hier is de Vries. Nou, als ik zo verdedigster tegen zou komen, ik lever er meteen in. Echt wel. En dan heb ik er een. Dat is een speelster met internationale allure. De koningin van Polen. Wat zal haar moeder dan wel niet zijn? Onze razendsnelle spits. Die vond dit jaar liefst 14 keer het doel. En zij is daarmee de topscorer van dit team na de winterstop. Hier is ze helemaal uit Polen. Speciaal teruggekomen voor de Knights of the Gems. Daria Depska. Ja, dat kun je ook wel zien. Die lopen veel stoeler als wij. Bas, wat denk je? Hier staan we, hè? Ja, er zijn er nog maar 5, 4. Maar dan komen er nog zeker een stuk of 15, hoor. Dan deze. Deze middenvelster is erg sterk aan de bal. Heeft een perfect inzicht. En de stuurt de aanvallers met mooie passes de diepte in. En zorgen. Ja, dit wordt echt spannend. Hier is ze. Amber Frits. Ja, volgens mij krijg ik het er nooit allemaal op, hoor. We moeten er nog 13 komen, dus. Vind je het wel gezellig hier, Amber? Vind je het wel gezellig hier? Leuk, hè? Leuk, hè, zo'n kampioen. Ja, echt wel. Ja, dat is de leeftijd. En dan de nieuwe. Deze spelster. Dat is nou de people van het stel. De kloon van de NBA. Ze lacht al.
Ik ook. Maar buiten als ze de kloon is, dan kan ze ook nog eens een keer super, maar dan ook super voetballen. Ze is een van de speelsters die de grootste groei dit jaar heeft doorgemaakt. En met die groei, dat is niet de lengte hoor. Nee, als voetbalster. Hier is ze. Marcia Frens. Nou, dames en heren, staat hier kwaliteit op dat podium of niet? Dus zeg het maar hoor. En dan heb ik er hier een staan. Die woont volgens mij bij mij in de straat. Vroeger hebben ze volgens mij ook nog een keer gymles gegeven. Een heel tijdje. Ja, knik zo. Ik ga jou echt niet terug gekend, meisje. Ik zie het aan de naam, aan de voornaam. Ze is de vaste keeper van dit team. Betrouwbaar. Ja, dat wist ik al. Ze heeft ontzettend veel bijgeleerd dit jaar. Ze is de titel van de NBA. Hier is ze helemaal uit de vioolstraat. Ashley van Goor. Bas is volgens mij naar huis gegaan, die komt allemaal niet meer aanzien. Ja, hier staat kwaliteit op de podium, dames. Aanvalster of middenvelder, ze kan het allemaal. Buiten die alles, ik zoek nog regelmatig een doelpuntje mee. Daarnaam zult u zich afvragen. Dominique van der Hamer. Een gedreven en fanatieke speelster. Hij is al jaren een talent. Zal ze het talent worden? Heeft een genadig schot in haar pootjes. Die scoort daarom ook regelmatig van verre afstand. Hier is Mickey Jans. En die stomme ouwe hier achter die microfoon, hè, die vroeg daar straks ook nog, zijn jullie kampioen geworden? Of zijn jullie team van het jaar geworden? Toen ging dat borst naar voren en toen zei ze, kun je niet lezen dan? Ja, dat klopt. En dan de kleinste van het hele team. Enorm. Super, maar dan ook super snel. Daarom heeft ze Daria enorm lastig gemaakt in de lijst van de topscorer van de NBA. En nu gaat hij zich afvragen, wie zal dat dan wel zijn? Ik ga het u vertellen. Hier is Senne Prins. En dan elk team moet een aanvoerder hebben. De aanvoerder van dit kampioensteam. Die ga ik dan voorstellen. Ze is fanatiek. Ze coacht altijd en overal. En ze speelt natuurlijk zelf met volle, maar dan ook meer met dan volle inzet voor dit team. Hier is de aanvoerder van de NBA, Britt Wevers. Ja.
wat langer, want jullie hebben toch tijd genoeg, hè. We gaan dadelijk stappen. En hoe later op de avond, hoe gezelliger dat wordt. Let maar op. Dan hebben we er nog één. In de winterstop komen die bij. En neem straks het petje maar af voor deze trainers. In no time worden ze klaargestoomd. Om samen met deze meiden een kampioensteam te vormen. Ze pasten zich meteen aan. Ze kan op meerdere posities spelen. Achterin, voorin, op het middenveld. Dat maakt ze allemaal niet uit. Ze kan overal uit de voeten. En maakt ontzettend veel meters. En zie je daar nou in staan, dat blondje. Ja, zie je daar in staan. Ik maak het vol, hoor. Ze begint er een kleurtje van te krijgen. Volgens mij al een beetje warm. Hier komt ze. Speciaal voor u. Lolita van Borsten. Het lijkt hier net een catwalk, hè? Ja, ik wel. Dan hebben we er een. Die noemen ze bij de meiden een rommelaarster. En een rommelspits. Dat is, voor degenen die het niet weten, dat is iemand die blijft aan het lopen. Die blijft aan het rommelen. Is het niet binnen het veld, dan is het er buiten. En een echte rommelspits. Erg politiek. Ze scoort niet altijd de mooiste doelpunten. Maar wel heel vaak de belangrijkste. Ja, die hebben ze bij Ajax ook niet. Maar die zijn geen kampioen geworden. Bij jullie en bij één hebben we er wel één. Hier is Janneke de Bakker. Volgens mij heb ik het team nou compleet. Dus fotograaf, als de meiden het fijn vinden om met mij samen op de foto te komen, dan moet het vlug zijn. Want ik ga nu met de begeleiding beginnen. Als eerste heb ik hier een jongen die al vanaf de jeugd hier gevoetbald heeft. Maar ook van kleins af aan teams getraind en gecoacht heeft. Momenteel zit hij bij de meiden van de NB